het programma Gewest Friesland. Dat liet altijd reportages en films zien uit de programma's van Gewest. Dat Gewest zat ieder zo'n 1964 in van de Sismar Nationale Televisie. We praten er altijd over met Johan van der Zee, want hij had de meeste van die reportages maken. Als wel eens reportages maken van Slettertocht, van die mocht net meer mij zien. Ja, dat is ook zo net maar die winnen er wel. Ja. Maar het was verschrikkelijk wezen. Je moest altijd wat hebben. Ja, je moest altijd wat hebben. Ik hier miste wel wat, maar soms dan dacht ik, oh, dat is leuk. En dan bleek dat net zo te wezen. Nee. En dan moest je het wel uitsturen. Ja. Want we hingen nooit wat op een plank. En er zijn een heel soort programma's die hingen onderwerpen op een plank. En ik ben een paar keer dat het net trok ging, maar dat weer om technische redenen. We hadden een keer, het documentlocatie had nog een keer in. Dat hebben we filmen. Daar wie ruzie tussen de cameraman en de beljochter. En die hier natuurlijk maar over het matza. En in de montagekamers weer het haast net te zien. Het weer donker. Te donker. Nou, en dan hebben we dus een probleem. Want dan is niks. Nee. En daar ben ik wel onderwerpen. Dit hier ik net wel wat. Je hebt hier niks van die onderwerpen die je net dienen op het moment dat het spelen. Ik zeg maar wat zeggen, dat geven we nog eens zien. Lauwerzee. Lauwerzee is tegen in 1969. En in 1969 niks aan dienen. Maar denk ik. Ja, we hadden, want ik weet nog dat ik tegen met mijn Grenzer collega ben we allebei van een kant kom. En ben ik meer op mijn Christiet of zo, Tjinkom in Lauwers oog. Wat natuurlijk weer krijgt. Bij Grace de Lannekamer. En dat weer de Ljout brulde de Lauwerzee maar dicht. Alle grote spandoek, Grace zei haast niks. Maar doet het zo via kwam weer het rust op voor Grace. Dus, maar ik bedoel, je brengt op hemzelf of de kerstmeeting van... Nee, maar daar weer een aparte reportage door de NOS. Maar die kwam later, 4 jaar later, in 1973, als dan een verhaal maakt oer de Lauwerzee. Naar aanleiding van, of Lauwers, maar dan eigenlijk oer Expo Lauwerzee die toen weer. Zit dat een zin? Hij komt van 24 juli 1973, die reportage. Reeds in de 12e eeuw begon men het verloren gegaane gebied weer terug te winnen, aangemoedigd door de sterke natuurlijke aanwas. Vooral de verschillende kloostergemeenschappen deden hier verdienstelijk werk. De steden Dokkum. De Lauwerzee moest dicht. Dat vonden niet alleen die oude monniken, maar ook de Friese en Groningers van de 20e eeuw waren ervan overtuigd. Ja. En wat u's aangeeft, zat wij hier in dit massale appel zitten, willen wij alle bezielen door dat oude lied. Dat binnen is ik in de streets en diezelfde blanke Hans dat joet dat hij de streets in gaat. Dat hij het oude volk bewaren, dreigt zijn storm en twingerij. Dat zullen wij als Friesen zwaren, oudvaars er, wij mij. De Lauwerzee ging dicht op 24 mei 1969. Koningin Juliana is vanmorgen vroeg op Lauwersoog aangekomen om de afsluiting bij te wonen van de Lauwerzee. Binnen 3 kwartier moeten de laatste 2 caissons het sluitgat worden ingevaren.
De koningin en ook de minister Bakker en andere gasten zullen dit meemaken aan boord van de veerboot Johan Willem Frieso. Ja, hè? Niet klemmen op, hè? Zet hem maar op. De Lauwerszee is dicht. Al 4 jaar nu. De spuisluizen bij Lauwersoog zijn al een vertrouwd beeld geworden. Hier vandaan zijn duizenden naar Schiermonnikoog vertrokken. Iedereen die weet dat de afsluiting van de Lauwerszee op een politieke vergissing berust. En daarvan uitgaande vinden wij dat de inrichting van het huidige Lauwersmeer, dat die op een zo natuurlijk mogelijke wijze moet geschieden. Dat wil zeggen dat de natuur eigenlijk zoveel mogelijk zijn gang moet kunnen blijven gaan in dit gebied. Dat is voor ons als boeren van de Raagsterpolder van het allergrootste belang dat de Lauwerszee zich gepoldert. Want voorheen dan stonden we hier bloot aan de overstroming met het zeewater. En met gewoon eb en vloed dan had men er geen hinder van. Maar met een flinke noordwestenstorm dan kregen we het zeewater over het land van de kwelder hier, van de Raagsterpolder. Het is hier allemaal wel goud. En het ligt hier ook wel goud. Maar ja, wie hele lijst dat er open bleven was, daar hebben we door willen. Maar eerst moet je een riebewijsing krijgen en dan een woning kopen. En dan een kaart erachter. En dat kost allemaal extra inkosten. In Zoutkamp is men nog steeds niet blij met de grote verandering. De vissershaven daar ligt niet meer aan open zee. Veel vissers hebben al een ligplaats in de nieuwe vissershaven van Lauwersoog gevonden. Straks, als de nieuwe visafslag daar klaar is, zullen alle Zoutkampers op Lauwersoog liggen en is Zoutkamp stilgevallen. Vroeger toen met kleine bootje, toen hadden we deze nog niet. Maar toen zaten we altijd binnen Oostmoorn. Toen zou hier naartoe, van de dijk toe. En nou ja, dat was gewoon een broedplaats voor de garnalen en voor de kleine visjes. Maar nou dat spul dicht zit, nou dan kan wel 1,5 uur stomen. Dan is het ook door en boel. Geen spierstroom, het is net een zengpur hier. Naast een betere beveiliging door de nieuwe dijk was verbetering van de waterbeheersing het belangrijkste argument voor de afsluiting van de Lauwerszee. Door de lage waterstand van het Lauwersmeer kunnen Friesland, Groningen en Drenthe hun overtollige water gemakkelijk hier kwijt. Deze brede uitlaatsluizen bij Lauwersoog transporteren bij laag water op het Wad weer door. Het gevolg is een wisselende waterstand op het Lauwersmeer, waardoor soms stukken droog vallen. Water dat voortdurend in beweging is redelijk schoon, hoewel dat hier wel eens betwijfeld wordt. Hoe warmer het is, hoe groener het water wordt. En we hebben ook een behoorlijke droge periode gehad, dus dan wordt er weinig gestroomd. En groen water, wat wil dat zeggen? Nou, ik wil niet direct zeggen dat het vervuiling is, maar het wordt er niet schoner op natuurlijk. Ik dacht dat we in zijn totaliteit kunnen stellen dat het water van het Lauwersmeergebied op dit moment van een behoorlijke kwaliteit is, waarin de vissen bijzonder goed kunnen gedijen. Het blijft uiteraard zaak om die veralging nauwlettend te blijven volgen. Verder zijn wij van mening dat het van heel wijs beleid zou getuigen wanneer in dit gebied nu eens
geen activiteiten gepleegd zouden worden. Inrichten, activiteit plegen, dat kan altijd nog. De natuur, die moet hier maar zijn gang blijven gaan. We hoeven niet bang te zijn dat dit gebied vermengd wordt. Het is zo groot, het verdraagt meerdere bestemmingen. In het streekplan voor het Lauwerzeegebied is vastgelegd dat het centrale deel, het deel rondom het meer, een bestemming natuurgebied krijgt, waar dus de natuur gelegenheid heeft zich spontaan te ontwikkelen. Het gebied zal ook niet aangetast worden. Aan de randen van dit gebied ligt een meer recreatieve bestemming. Wanneer we verder van het water afkomen, waar de gronden voor de recreatie en ook biologisch minder interessant zijn, dan ligt daar meer een gebruiksbestemming op. In dit geval een landbouwkundige en ten dele een militaire bestemming. Er is een natuurgebied, ontoegankelijk voor het publiek, bewaakt door 2 jachtopzieners. Er groeit nog niet veel, maar door de wisselende waterstanden is het een ideaal gebied voor vogels. Er zijn zelfs flamingo's. De recreatie die speelt zich toch over het algemeen af op vrij kleine oppervlakten. De meeste recreanten die zullen de zandige terreinen, de stranden opzoeken waar ze met een vrij grote dichtheid toch vrij weinig gebied bezet houden. Er zijn prognoses gemaakt voor het jaar 1980 wat het aantal recreanten hier betreft. En dat zijn inderdaad vrij grote aantallen. Rondom het Lauwerzeegebied binnen een straal van 50 kilometer wonen 700.000 mensen. En er wordt verwacht dat een 60.000 daarvan ongeveer in 1980 dit merengebied zullen opzoeken. Nou, ik dacht dat hier met een jaar of 4, 5 ook even druk was op een Friese meren. Het zit er dik in. Hoopt u het? Nou, hopen niet. Voor een hele hoop mensen is het niet te hopen, maar die zoeken de rust op. Ja, ik vind het een bijzonder aantrekkelijk gebied. Dit vaarwater, dit drooggevallen meer, of drooggevallen is het natuurlijk bij gedeelte. Dat biedt zoveel mogelijkheden, vaste aanlegsteigers die er zijn. Er zijn heerlijke plaatsen om te zwemmen, ook voor de jeugd. Dat is juist wat ons bekoort. En de meer ervaren zeiler of schipper, laat ik het zo samenvatten dan, die heeft de mogelijkheid om hier door de sluizen het wat op te varen. Dus de eerste paar jaar hebben we dus even moeilijk gezeten met oog op dat dus de bodie weg was, wat niet onze hoofdverdienste was. Dat was 2 jaar, zeg maar. En nu is dat dus weer op de oude voet, wat de omzet betreft. Wat voor mensen krijgt u? Dus dat zijn dus veel mensen die dus zo op doorrit zijn, zo dagjesmensen die met de auto uit zijn. Dus en dan de mensen, zeg maar, dus vooral Duitsers. En dan de mensen van de jachtjes. Wat is er voor dorp veranderd? Voor dorp is dit veranderd dus dat er op het ogenblik al 7 Duitse gezinnen wonen. Dus de huisjes worden verkocht aan de Duitsers. Wir sind gern hier, weil direkt Natur im Gegensatz zur Großstadt und der Strand hier ist nicht zu überlaufen. Anfangs war es für mich etwas zu ruhig, aber ich finde es doch jetzt sehr schön. Ja,
Man kann sich mal so richtig erholen, entspannen. Man denkt gar nicht mehr an zu Hause. Mhm. Haben Sie hier auch eine Wohnung? Ja, ein kleines Häuschen. Nu is er heel recent een plan bekend geworden dat er een groot recreatiegebied komt in dat Lauwersmeer. Kan dat dan zomaar? Dat zou in die plannen ingepast kunnen worden. U doelt op het gebied De Rug, ter grootte van ongeveer 200 hectare. Daarvoor hebben zich, zoals je ook in de pers hebt kunnen vernemen, enkele gegadigden gemeld om dat gebied in te richten. Particuliere gegadigden. En dit gebied is nu nog vrijwel maagdelijk. Het gebied heeft een verblijfsrecreatieve bestemming volgens die streekplannen. En het is zeer wel mogelijk om dit erbij in te passen. Ja, het wordt niet te druk. Doordat er nu ineens wat... Maar gelet op de grootte van dit gebied, 9000 hectare, is het zeer goed mogelijk om dat daarin te passen. Er is een te grote toevloed van recreanten. En wij zijn van mening dat met name in dit nieuwe gebied duidelijk het maximum moet worden vastgesteld wat hier mogelijk is. En dat daar dan maatregelen voor moeten worden getroffen dat niet boven dat maximum wordt uitgekomen. Is er actie te verwachten van de kant van de vereniging? Dat hangt van de situatie af. Als er bijvoorbeeld toch een militaire oefentrein komt? Dan is de kans inderdaad redelijk groot dat wij ons daartegen zullen verzetten. Het ministerie van Defensie gaat er nog steeds van uit dat hier militair oefenterrein komt. Toch is er, net als bij al die andere aangewezen gebieden, geen zekerheid over. Op dit moment heb ik eigenlijk weinig redenen om eraan te twijfelen. Of liever gezegd, er is voor mij nog geen aanwijzingen dat er geen oefenterreinen zullen komen. Maar uiteraard is dit voor mij natuurlijk ook moeilijk om goed te kunnen beoordelen. Het wordt wel aangetwijfeld. Als u wat ik in de kranten lees, dan wordt er inderdaad aan de inrichting van de militaire oefenterreinen getwijfeld. U weet ook... Uit ambtelijke kring heb ik geen informaties die in die richting wijzen. Dat zouden we erg wel jammer vinden. Dat zijn rustverstoorders, vinden wij. En dat is voor de recreatie en ook voor het vogelbestand nu niet zo gunstig, dacht ik. U bent er niet voor? Ik niet, nee, absoluut niet. En ik denk in het algemeen dat mensen het hier liever niet hebben. Weet u er iets van of het gaat gebeuren, ja of nee? Is daar zekerheid over? Er is nog geen zekerheid over. Er is wel over gesproken en geschreven. Maar er zit nog misschien nog een kansje in dat het ook in Brabant komt. Maar zeker weet ik het niet. Ik kan er geen officieel bericht om doorgeven. Dat weet ik niet. Hoe reageert u op een opmerking van meneer Mansholt bijvoorbeeld? Die zegt het is een wandaad geweest om de Lauwerszee dicht te maken. Ik ken die uitspraak van de heer Mansholt niet. Ik weet ook niet op grond van welke motieven hij het gedaan heeft. Ik ben het niet met hem eens. Ik dacht dat het juist was dat dit gebied is afgesloten wat betreft de kustverdediging. En wat de inrichting betreft biedt het vele mogelijkheden. Er kunnen natuurgebieden ontstaan. Uit een hoofde van landsbelang heeft de regering het gewenst geacht dat hier oefenterreinen komen. Er komt een aanmerkelijk stuk landbouwgrond bij. Dat allemaal al dacht ik dat het een juiste beslissing was geweest. Heel leuke reportage, want als je zegt naar die discussie, die we dus doe ik al, van natuur en landbouw. Ja. Hult hij het weer, hè? Ja. Ja. En dat is er nog. En dat nee, maar ik sport net meer als doe. Nou, nee, doe wel heel bot. Door praat met Herman Munting. Ja. Die kon ze doen wat deze zitten doen. En die Herman Munting is zo fel dat moest oppassen dat hij de microfoon net in de moelen nam.
Maar die discussie leefde daardoor heel bord bij meesten, ik. Van Lauwersmaar, maar vol landbouw, Lauwersmaar, maar vol natuur. In elk geval, wel in de agrarische wereld, nevens mij. Dat die toch wel het idee hier van wij moeten loon. Dat was bij plan A, plan D gaan, dat was bij andere dingen gaan. De natuur weer meer de organisaties die daarvoor opgaan. De Herman Muntings. Ja, maar die jongens weer meestal feller, want er moest verder bij komen. Ja. De politiek, hier meer van die CDA-man van, nou, daar gooi je wel een stukje landbouw delen. Dus, ja. Nou ja, ze hebben dan een prachtige reportage van de techsmieten van de Lauwerszee hebben we in ons archief zitten. En kennen we naar de volgende reportage in. Die komt uit Eknjongetje in Trijnstad. Er is op hetzelfde dag uitgestuurd, nevens mij, Gunnem zijn brug. Ja, ik meen dat het een volle lange onderwerp weer, maar dit is 3 minuten. Ja, 3 minuten nodig, ja. Maar misschien is dat wel eens van, ik heb even nog wat nodig om het vol te maken. Dat zou wijze kunnen, want Henk Kroes had dat betocht. Die kwam elke keer met schippen niet met de regels, Gunnem zijn brug. Hij werkte door bij de provincie. Hij werkte bij de provincie. En hier dus altijd van die ludieke acties. En ik meen dat het Gunnem zijn brug volle een lang onderwerp wie wat wij echt alles... Ja, er alles wat van Shell in. Ja. Maar hier zit ik oorbeelden trouw. Nou, zullen we even naar 24 juli 1923, Gunnem zijn brug. Iedereen die op het ogenblik in Friesland door een brug vaart, komt zonder twijfel deze tekst tegen, Gunnem zijn brug, op een poster. Die dat is dan de weggebruiker. En het wordt hem gevraagd door het provinciaal bestuur van Friesland. Die wil proberen een mentaliteitsverandering teweeg te brengen bij de watersportrecreant. Dat doet hij door die watersportrecreant een boekje te geven. Een heel klein boekje en daarin geeft hij een aantal tips. Goed dat u wachtte op uw medezeilers die wat achter u lagen. Met andere woorden, ga niet alleen door de brug, maar wacht tot er een groepje voor ligt. De motor even aan. Zo gaat dat. Geen nodeloos oponthoud, geen irritatie op de weg. Ligt u toch eens alleen voor die brug, waarom dan niet de zeilen gestreken? Vlot voor u en voor die ander. Passeer vakkundig en snel. Hou het gezellig. Men let op u. Hoe krijgt die watersporter dit boekje? Hoe wordt hem attent gemaakt dat hij dit moet gaan doen? Wel nu, er zijn overal posters. En dat boekje, dat krijgt hij meestal van de brugwachter. Dat kan hij in ieder horecabedrijf krijgen. En als hij het dan nog niet tegengekomen is, dan kan hij het nog aangevragen ook bij de afdeling voorlichting van de provincie Friesland. Of het allemaal een succes is, dat moet nog worden afgewacht. De actie die loopt nu zo'n 2 maanden. En volgens de brugwachters is het wel zo dat er niet zo hard meer getoeterd wordt. Dat er grotere groepen tegelijk door de brug gaan. En dat is heel merkwaardig dat het vroeger wel gebeurde, dat er geen aanslagen meer worden gepleegd op de brugwachters. Dit was Van Gewest tot Gewest. Dames en heren, goedenavond. Sfeervol lietse reportage over het grote probleem van Friesland in de jaren 70 van hoe krijgen we een recreatieprovincie zonder dat het de volle druk jouwt en zonder dat we de volle dingen hoeven te veroordelen. We zullen ze zonder mensen in deze riegen nog heel vaak zien. De riegen die het losgeeft onder het programma Gewest Friesland. En dat ik hem weer gewerkt.